Op 25 juli 2023, vlak voor middernacht, ontvangen we op het kustwachtcentrum een melding van de Fremantle Highway. Een autoschip met bijna 4000 auto's aan boord. De kapitein geeft aan een brand te hebben op het ladingdek. De melding wordt heel rustig gedaan, zonder paniek. De bemanning gaat de brand zelf bestrijden en heeft geen assistentie nodig. Ondertussen starten wij wel diverse processen uit voorzorg op. Op basis van informatie moeten we ons een beeld vormen van het schip en zorgen voor ogen te plaatsen. 11 minuten later ontvangen we een verzoek voor brandweerassistentie. De bemanning krijgt de brand niet onder controle. We alarmeren het middagteam en geven 2 kustwachthelikopters de opdracht om dit gespecialiseerde brandweerteam op te halen in Rotterdam. Direct daarna alarmeren we verschillende eenheden. In verband met de risico's en de grootte van het incident besluiten we op te schalen. We piepen de leden van het opschalingsteam op. Dit crisisteam moet zo snel mogelijk naar Den Helder komen. De kapitein meldt dat het vuur zich snel verspreidt. De gehele bemanning, op 1 persoon na, staat op het voorzijde van het schip. Ze hebben geen toegang meer tot de reddingsmiddelen. We besluiten om de inzet van het middagteam te annuleren. We maken de helikopters klaar voor een eventuele evacuatie van de bemanning van de Fremantle Highway. De kapitein is verantwoordelijk voor dit besluit om over te gaan tot evacuatie. Het kustwachtvliegtuig komt ter plaatse en meldt ons dat de brand enorm is. Het schip straalt volledige hitte uit. De luchtwaarnemers in het vliegtuig zien overal rook. Deze informatie geven wij direct door aan de bemanning van de Fremantle Highway. Het eerste bemanningslid springt vanaf het achterdek van boord. De reddingboten halen de springer uit het water. Ook de bemanning van het voorschip geeft aan niet langer te kunnen wachten. Ze gaan zich klaarmaken voor de sprong. De sprong van het voordek is echter een stuk hoger dan de sprong die het eerste bemanningslid maakte vanaf het achterdek. De luchtwaarnemers in het kustwachtvliegtuig zijn onze ogen ter plaatse. Zij zien hoe bemanningsleden 1 voor 1 van boord springen en geven ons door wanneer de slachtoffers uit het water zijn gehaald. Nadat de eerste slachtoffers aan boord van de reddingsboot zijn gehesen, blijkt dat de sprong van het voorschip te hoog is. Aan boord van de reddingsboten is medische assistentie nodig. We vragen de overgebleven bemanningsleden om niet van boord te springen en te wachten tot de helikopters ter plaatse zijn. De kustwachthelikopters arriveren en zetten een verpleegkundige af op een van de reddingsboten. Vervolgens worden de overgebleven bemanningsleden van het brandende schip gehaald en aan boord van de helikopters gehesen. Om 4:09 krijgen wij de bevestiging dat iedereen van boord is. De helikopters dragen de slachtoffers over aan de ambulances die klaarstaan op vliegveld Eelde. De reddingboten varen naar Lauwersoog. Ook deze slachtoffers worden overgedragen aan ambulances. De Fremantle Highway drijft zonder bemanning al brandend op de Noordzee. Dagen later brengen sleeboten het schip de Eemshaven binnen.